Twee maanden middeleeuwen. Welkom bij de discussie donderdag, opgenomen in het ambachtenhuis van het prehistorisch dorp. Specialisten uit de archeologie en ambachtslieden uit de levende geschiedeniswereld gaan in gesprek over het thema dat hen bezighoudt. Nou, waar hebben we het wel over gehad dan? Waar hebben we het over gehad? We hebben het over eten gehad in de breedste zin van het woord. Van recepten tot kookboeken en losse recepten. Ja, en details als waar en hoeveel pannen en wat kook je dan als je niet uit een kookboek kookt. Ja. Nou, we hadden vanmiddag Theo de Jong te gast, stadsarcheoloog van Helmond Eindhoven. Wouter van der Meer van BIAX, vooral gespecialiseerd in pollenonderzoek. En Joyce van Dijk van Archeo Eco, die gespecialiseerd is in dierenresten. En daar hebben we een heel leuk gesprek mee gehad. En wij zijn Sascha Husken en Yvonne Lammers. Sascha is van Toen ter Tafel. En daar willen wij nu een samenvatting van geven. Ik vond eigenlijk jouw begin heel leuk over die kookboeken. Dat er eigenlijk geen boeken zijn, maar verzamelingen van recepten. Misschien kan je daar nog iets over vertellen, ook van wie die bedoeld zijn. Ja, kookboeken uit de middeleeuwen. Zijn er zo vanaf de 12e, 13e eeuw in allerlei verschillende Europese talen. Nederlandstalige recepten kennen we vanaf de 15e eeuw ongeveer. En dat zijn geen kookboeken zoals we ze nu kennen. Gewoon één band gevuld met een thema of speciaal voor een doelgroep. Maar dat zijn de doelgroep wel, namelijk rijke mensen. Het zijn allemaal recepten die feestgerechten beschrijven voor rijke mensen. In elk geval rijk genoeg om allerlei specerijen en verschillende andere dure ingrediënten als zuidvruchten en noten uit het mediterrane gebied te kunnen betalen. En deze recepten die werden vaak op losse vellen opgeschreven en op een gegeven moment bij elkaar gestopt als een soort van verzameling. En in de loop van de 15e eeuw begonnen echte kookboeken te komen waarin één auteur of editeur verschillende van die recepten in één boek verzamelt en soms ook becommentarieert. Of voorziet van aanwijzingen over goede voeding of over hoe de recepten, hoe zeg je dat? Hoe de recepten uitgevoerd moeten worden. Ja. En of het wel of niet iets is wat je, waar je je aan zou moeten wagen. Ja. Ja. Wat ik heel grappig vond was dat, waar jij eigenlijk verrast over was, was dat Theo de Jong aangaf dat bij kastelen juist heel veel varken ook wordt gevonden. En dat jij eigenlijk zei van ja, dat lijkt me zo eten voor de gewone man. Ja, voor dorpsgemeenschappen. Ja, daar verbaasde ik me echt over. In kookboeken, receptenverzamelingen wordt natuurlijk ook zeker wel varkensvlees beschreven. Dus het is niet zo dat ik denk varkens worden nooit gegeten door de hogere klasse. Maar de nadruk ligt vooral op heel veel verschillende soorten vlees en vis en gevogelte. En dat het varken dan zo prominent aanwezig is in archeologische resten, dat verbaasde me toch eigenlijk wel. Ja, mij ook. En dan ook dat er dan in de stadse context juist weer heel veel schaap werd gevonden. Terwijl je dan denkt, maar die varkens die scharrelen daar rond en die schapen in heel veel steden toch niet. Ik kon dat ook. Was verrassend. Ja. Ik ben eigenlijk heel. Dat kan je waarschijnlijk niet achterhalen. Maar ik ben heel benieuwd waar dat nou vandaan komt. Ja. Nou, ze hebben het ook wel over gehad of dat dan misschien ook het personeel is, hè, wat dat dan meer gegeten heeft. En of je daar onderscheid in kan maken. Nou, daar hebben we vrij lang over gediscussieerd. Maar eigenlijk hebben we daar vooral behoefte aan meer onderzoek en meer zeefonderzoek. En dat vond ik ook wel heel interessant. Dat er ook wel heel erg naar voren kwam uit de discussie dat met beter onderzoek en meer zeefonderzoek met name je een
betere afspiegeling krijgt van wat er nou eigenlijk in zo'n beerput of in zo'n grachtvulling zou moeten zitten. Omdat ze zo verschrikkelijk veel missen. Ja, al die resten van koeien en zo, dat vind je natuurlijk heel makkelijk. En varkens, dat zijn grote stukken. Maar als je inderdaad wilt weten wat voor kleinere dieren er echt gegeten werden, wat ongetwijfeld werd gedaan, blijkt uit onderzoeken die wel dat zeefonderzoek hebben gedaan, dat je heel veel vogelresten, visresten mist. Ja. Door grof verzamelen. Ja, ja. En ja. Dat is juist wel heel interessant, want dat zou, denk ik, contrasten tussen stads- en plattelandsomgevingen heel erg kunnen weergeven. Ja, ja. Ja, want zo is het ook best wel lastig te vatten inderdaad. Van hoeveel vlees en vis wordt er nu gegeten? En hè, we hebben dan wel het idee dat er in Eindhoven op een weekmarkt gewoon vis gekocht kan worden. Ook met name zoetwatervis. Maar dat mis je dan eigenlijk allemaal wel in je data. Ja. Ja, en dat verschil tussen rijk en arm en wat je daar dan vindt, vind ik toch echt wel heel fascinerend. Omdat Wouter het ook meteen weer had over die paradijskorrels die wel in de stadsomgeving. Ja, en dat zou ik. Je ziet het wel in meer stadsonderzoek. Ik heb ook wel dingen uit de beerputonderzoek in Alkmaar en zo gelezen, waar ook wel dat soort exotische specerijen naar voren komen. Maar dat zou heel leuk zijn inderdaad in zo'n omgeving ook als Eindhoven, waar de stad eigenlijk niet heel stads aanvoelt, of je dat dan daar ook terug kunt vinden. Ja. Want officieel is het een stad, maar het doet toch vrij landelijk aan. Nou ja, daar hoop ik inderdaad volgende week ook op in te gaan met de stadsarcheologen, want dat vind ik dus ook heel fascinerend. En inderdaad, hoe toegankelijk zijn dat soort specerijen voor gewone mensen in zo'n plattelandstad, zullen we het dan maar noemen. Ja, ja. Want op die manier kun je dan ook kijken of je, de recepten die jij gebruikt zijn wel heel exorbitant, zeg maar. Of luxe. Maar het is wel interessant om toch te bedenken of de dienstmeisjes dan thuis proberen om daar een deeltje van na te maken. Of zeggen van, ik heb dit gezien op tafel. Krijgen ze misschien met kerst een stukje pastei mee waar het in zit. Ja, of, precies. Dat is natuurlijk. Want daar hadden we het ook nog heel erg even over. Over die hertogen die dan van plek naar plek trekken. En of die nou altijd zo ontzettend rijk eten. Of dat die ook wel eens gewoon een stoofpot voorgeschoten krijgen. Of een pap. Een sneebrood met een stuk worst. Nou, ik denk dat de hertogen zeker brood met worst hebben gegeten. Maar qua warme maaltijd vind ik dat wel intrigerend. Want ik kan me voorstellen, als je langere tijd op één plek verblijft. Ja, als je net aangekomen bent, tuurlijk, er moet een feestmaal gegeven worden, want de hertog is er. Dus dat moet, dat moet gemarkeerd worden. Ja. Maar als je daar dan een paar weken zit, je ontvangt natuurlijk wel dan gasten en zo. Maar elke dag, dat lijkt me toch wel. Dan wordt het gewoon bijna saai, al die luxe of zo. Ja. Nou, ik denk dat er genoeg variatie in de receptenboeken te vinden is, maar het lijkt me nogal een wisseltrekken op de voorraadkasten van het kasteel en de omgeving. Nou, we hebben het natuurlijk ook wel geprobeerd te hebben over wat dan in het ambachtenhuis gegeten zou kunnen worden. En dan blijkt toch eigenlijk wel dat we dat best wel moeilijk kunnen vangen. Omdat er toch opnieuw eigenlijk vooral veel missende data ook is. Heeft Eindhoven sowieso geen beerputten, dus het is voornamelijk in de Dommel gegaan. En bij dierenrestenonderzoek kom je toch gewoon alleen maar de gebruikelijke dieren tegen die gegeten werden. Rund, varken, schaap, wat konijn en gevogelte. Ja, en voor de groenten komen we dan toch op die peulvruchten, bieten, knollen. Maar zijn die archeologisch aangetoond? Ik heb het niet kunnen. Nee, heel weinig. Uit de discussie kunnen krijgen. Nee, wat dat er nou klopt inderdaad. Aan groenteresten is gevonden.
Nee, of er zelfs iets is gevonden, nee, groenteresten. En zelfs ook eigenlijk twijfel over wat je er dan mee doet en of je dat fermenteert en zo. Dat is allemaal heel onduidelijk. En daarmee zijn we ook gekomen op aardewerk en het aardewerkgebruik en wat je daar aan residuen nog in kunt vinden. En voor dat fermenteren heb je natuurlijk vooral ook zout nodig en dat zou dan heel erg uitspoelen. Dus dat, ja, dat maakt eigenlijk dat hele plantenstuk heel ongrijpbaar. Nou, Wouter heeft me gevraagd om dat ook bij te houden, hoeveel ik gebruik en hoeveel resten ik daarvan heb. Maar ik merk gewoon dat ik, ja, alles gaat naar de varkens wat er overblijft. En nou ja, wij hebben dan dat konijn begraven. Dus dat, ja, dat blijft wel over, die botten. Ja. Maar van de planten toch echt heel weinig. Het blijft echt gewoon heel weinig over, inderdaad. Dus dat zou je echt uit bottenresiduen op een of andere manier hopelijk ooit kunnen reconstrueren. Ja. Ja, en dan moet het eigenlijk verbrand zijn. Moet echt aangebrand zijn of zo. Ja. Ja, want we hadden het inderdaad ook niet alleen maar over kookpotten, maar ook over voorraadpotten. Van die grote voorraadpotten die ingegraven kunnen worden. Daarin zijn ook geen residuen gevonden. Nee. Het zit in de grond, dus het is koeler. Maar wat sla je er nou precies in op? Ja. Want graan kun je makkelijker in zakken bewaren. Ja. En dat hoeft niet per se koel. Nee. Erwten kun je drogen, hoeft ook niet per se koel. Nee. Als je gepekelde dingen erin hebt, ja, het is, dan kan je er nauwelijks bij. Nee. Nee, ik zou dan toch denken, als ze daar inderdaad ook in de middeleeuwen nog gebruik van gemaakt hebben. Hè, want we kennen die vooral uit de brons- en de ijzertijd in deze regio. Ja, dan is het toch vooral voor die zuivel. Als ik nu zie hoe het de afgelopen weken gegaan is met die hitte. Ja, dan is, dan is dat eigenlijk nu de grootste uitdaging. Hè. Ik heb lammetjes, dus ik heb ook heel veel melk. Ik wil dat graag verwerken. Maar het is echt heel lastig om het allemaal koel genoeg te houden. Maar ja, hoe sla je dat in een groot vat op? Dat is dan ook weer, dat ja, boter weer misschien moeilijk. Weer wel. Boter misschien wel, maar dat is misschien ook weer handiger in een vaatje. Ja, ja. Ja, ja, of in een stuk waxdoek. Ja, ja. Ja, daar gaan we het ook al binnenkort over hebben. Ja, maar dat opslaan sowieso van voorraden en van eventueel bewerkte groenten of zuivel. Dat is echt nog wel een grote vraag. En we vinden natuurlijk heel veel aardewerk. Maar het is toch echt wel onduidelijk waar dat aardewerk allemaal voor gebruikt is. Ja, en wat je ook aangaf in de discussie. Veel aardewerk is vrij klein. Zowel om te koken als, nou ja, als voor die opslag. Als voor die opslag. Lijkt allemaal erg klein voor de volumes die je nodig hebt om een flink gezin dagelijks te voeden. En voor het winterseizoen genoeg op te slaan. Ja, want daar hadden we het inderdaad ook over. Hè, van, koop je in augustus op de jaarmarkt alles voor een heel jaar als ambachtsman. Dan heb je gewoon echt flink veel vaten nodig en zakken. Om bijvoorbeeld een gezin van 4 tot 6 of 4 tot 8 mensen de hele winter door te trekken. Ja. Maar het is wel heel interessant, omdat dat het hele huis echt zou veranderen. Als je zulke hoeveelheden opslagmateriaal hebt. Ja, ja, en kijk je dan naar op archeologisch niveau ook, zou je kunnen kijken naar sporen buiten het huis die eventueel nog opslagruimte zouden kunnen aangeven. Ja. Ook in stadscontext, zoals hier met die grote tuinen, is er misschien nog een overkapping of een schuur of een speaker waar je nog extra opslag kunt hebben. Ja. Nou ja, wij hadden natuurlijk zelf ook al aangegeven dat we dat eigenlijk ook nodig hebben voor het vuile werk. Hè? Voor juist het werken met zuivel en met vlees. En dat je eigenlijk heel graag buiten of in een aparte ruimte dat zou willen bewerken. Ja. Omdat nu het hele huis eigenlijk op z'n kop staat als je een konijn roostert of als je kaas maakt. Ja. Ja, en een extra koele ruimte, als in een ruimte tegen de noordkant van het huis, altijd in de schaduw of ik weet niet, onder bomen of zo, dat je een koele plek hebt voor slacht en zuivelverwerking. Nou ja, en wat we ook wel echt om dingen weg te zetten. We hebben nu die grote
schaal staan met melk om de room te laten stijgen. Ja, die staat eigenlijk giga in de weg, zeg maar. Als je hier met meer dan 2 mensen zou zijn. Ja. Dus ja, dat zijn wel dingen waarvan ik denk, daar moeten we naar op zoek waar dat dan zou kunnen. Ja. Ja, dus er zijn vooral heel veel vragen bovengekomen of geaccentueerd. Ja. Ja. Waaruit blijkt dat er best nog wel nieuwe onderzoeks invalshoeken mogelijk zijn. Met dan de vraag hoe je dat zou moeten aanpakken en of het überhaupt... of je archeologisch genoeg zou kunnen vinden om het uit te testen. Ja, maar wat Theo ook aangaf, vond ik wel heel leuk. Dat je wel, als je dat wel doet en je gaat dus inderdaad bij een beerput laagsgewijze opgraven en echt zeven. Waardoor je ook allerlei beestjes aan kunt treffen die er maar in een paar maanden van het jaar zijn. Dat je dus heel dicht bij het individu kunt komen. Want je weet precies welke maaltijd wanneer gegeten is, bij wijze van spreken. Ja, dat was een leuke casus die hij aanhaalde. Van Huis ter Brecht noemde die, was volgens mij. Met inderdaad een gelaagde beerput. Waaruit... in de connectie tussen archeologisch en historisch onderzoek inderdaad verschillende lagen uit beerput gerelateerd konden worden aan verschillende bewoners in op een volgende periode. Ja. En dat vond ik heel leuk. Ja, dat was heel leuk. Ja. Ja. En dat kan natuurlijk makkelijker voor latere periodes dan voor de 14e eeuw. Maar ik denk dat ook op andere plekken misschien heel leuke, verrassende resultaten zou kunnen opleveren. Ja, ja zeker. Ja, dat vond ik ook echt leuk. En tegelijkertijd is het ook heel, bijna soms ontmoedigend hoe weinig we nog weten van die 14e eeuw. En toen ik dit project startte, dan dacht ik, van de 14e eeuw weten we al best wel veel. Dus dan kan je heel veel. En dan ben je eigenlijk nog steeds bezig met dat je niet precies weet wat je nou een ingrediënt al hebt. Laat staan welke maaltijden je ervan maakt. En bij alles wat je doet, vraag je je af. Ja. Oh, en nu dan? Ja. Ja. Ja, en ook wel dat we dus dan met z'n vijven om de tafel zitten. En het gewoon niet helemaal eens zijn over bijvoorbeeld hoe duur is zout en hoe makkelijk is dat toegankelijk. En Wouter die zegt eigenlijk van zout is echt nog allemaal heel duur, dus dat pekelen, dat doe je niet. En terwijl ik denk van in de ijzertijd hebben we al best een grote zouthandel om te pekelen. En als ik het ergens voor gebruik is het niet om dingen op smaak te brengen, maar om te conserveren. Ja. En diezelfde discussie hadden we eigenlijk over honing en was. Ja, heb je dat nou wel of niet? En als je dus wel een half agrarische huis hebt, heb je dan niet gewoon je eigen bijkas? Dat hangt helemaal af van hoeveel tijd je hebt. En, en misschien is het ook letterlijk zo, hè, dat als je dus een gezin hebt waar je het geluk hebt 4 tamelijk oude kinderen te hebben die nog thuis wonen en die je gewoon vol in kunt zetten en je dus ineens met 6 volwassenen kunt werken, dan kan er misschien ook wel meer dan... Dan bij een gezin met kleine kinderen. Ja, of een gezin wat niet gezegend is met kinderen. Met kinderen. Inderdaad. Ja, die bijen, dat was, of die honing in die was, dat vind ik ook interessant. Ja. Omdat je altijd overal leest, honing of zoet is een luxe product. Ja. Bijenwas is eigenlijk ook een luxe product voor goed brandende kaarsen. En, dus in hoeverre is het nou echt toegankelijk of niet toegankelijk voor de gemiddelde burger om dat te gebruiken? Regelmatig of af en toe. Of misschien wel nooit. Dat je het moet verkopen om de dingen die je niet zelf hebt te kunnen kopen op de markt in augustus. Voor de hele winter. Voor de hele winter, ja. Wat op zich ook dus weer een heel interessant is. Hè? Spaar je dan dus het hele jaar om dan in augustus klaar te staan met je zak geld? Om alles in één keer te kopen. Dat zijn ook allemaal gekke dingen. Ja. Of heb je dan al kredieten en kan je dat nog afbetalen? Of, waar een boer dan ook weer niks aan heeft. Maar... Nee. Ja, en dat vind ik wel heel erg leuk. Dat dit soort onderwerpen dus zo ontzettend veel implicaties hebben. Voor de inrichting van het huis. Voor, zeg maar je huishoudboekje. Voor heel veel... je hele inrichting van je dagelijkse ritme. Want als je elke dag...
boter en kaas maakt, omdat je schapen of koeien hebt die elke dag melk geven. En dat kun je natuurlijk niet te lang uitstellen. Je kunt het misschien een keer een dag laat staan. Maar als je een keuken hebt zoals nu in dit ambachtenhuis, met één plek waar je eten kunt verwerken, dan staat het vol. Ja. Ja. En als je die plek wel hebt achter het huis of in een schuurtje of weet ik veel waar, dan kun je je hele ritme veranderen. Ja. En dan kun je met de gezinsleden die je hebt, kun je je dag heel anders inrichten. Ja. Ja, het is wel heel leuk om je dat te realiseren inderdaad. Dat je denkt dat je terug back to basic gaat. En dat het dan nog steeds ook heel veel spullen zijn die je toch gewoon nodig hebt om dit leven ook te draaien. En het is misschien wel heel basic, maar het is... ik zou bijna zeggen wel, je moet wel echt ongelooflijk veel vaardigheden en kennis hebben om alles te doen wat je nodig hebt om normaal een winter door te kunnen komen qua eten. Ja. Want als je verkeerd berekent wat je aan voorraad moet hebben, dan hou je het niet. Nee, dan heb je in maart echt een probleem. Ja. Ja, en dat allemaal zonder huishoudboekje. Want je hebt het helemaal niet op papier. Ja, dat vind ik ook wel weer leuk om te zien dat we ze dus echt wel... echt niet moeten onderschatten. Dat het wel mensen zijn die vooruit gekeken hebben en die daar een gevoel voor hadden wat ze nodig hadden. En die ook, als je kijkt naar dit huis, toch redelijk welvarend lijken. Ja, zeker. Er is veel ruimte. Je hebt de werkplaats van de wever voorin en dan hier alle ruimte voor een heel gezin. Met de hele tuin. Ja. Dus het voelt wel als een goede levensstandaard. Ja. Ja, en eigenlijk vind ik het ook verrassend modern. In welke zin? Ja, zoals mijn kinderen gewoon zeggen als ze hier binnenkomen van je hebt het fornuis in de koelkast weggedaan, maar de rest is eigenlijk hetzelfde als thuis. En Ja, ik begin me steeds meer te realiseren dat ik de koelkast inderdaad vooral mis. Al dat conserveren en even houdbaar houden. En dat, dat was een vraag die we samen hadden toen we aan het koken waren. Ja. Dat we een klein restje hadden van het avondeten. Ja. Waar ga je dat nou neerzetten? Ja, precies dat. Ja. En die Franse vliegenkastjes die zijn ook wel echt verklaard inmiddels. Dat het toch heel fijn is dat je... niet alles continu hoeft af te dekken, zodat je ook niet meer weet wat er onder die volgende handdoek zit. Ja. Ja, grappig. Ik vind dat... Ik denk dat, dat het gewone normale koken in een gezin als dit niet eens... Dat is niet de moeilijke factor. Nee. Je hebt genoeg ruimte om gewoon je groenten te snijden... in het zomerseizoen hebben we het dan nu over. Als je voor de winter dingen in opslag hebt, gaat ook prima. De haard is groot genoeg. Je kunt alles koken. Je gooit alles in een pot. Kwestie van wachten en je hebt een maaltijd. Maar dat het vooral de voedingsbereidingen en voorbereidingen zijn voor het conserveren en het echt lange termijn houdbaar maken. Dus niet alleen maar... de kaas voor de komende dagen, maar echt de wintervoorraad. Ja. Eventueel natuurlijk bereidingen om dingen te kunnen verkopen. Dat is echt waar de meeste tijd in gaat zitten. Ja, dat denk ik ook. En dan ook nog dat onderhouden daarvan. Hè? Dat als je dan kaas hebt gemaakt, dat je die toch echt elke dag controleert. Als je appeltjes, peertjes, dat soort dingen allemaal op voorraad hebt. Ook iedere dag moeten elke die dag allemaal... draaien. Ja. Dus dat stopt ook niet na de oogsttijd of na de verwerkingstijd. Het gaat eigenlijk de hele winter door. Ja, dus je bent continu met eten, met het voedsel bezig. Ja. Maar niet per se met de maaltijd. Nee, precies. Dat denk ik ook. Ja. Nee, want het koken is inderdaad wat jij zegt. Het is eigenlijk allemaal... vrij eenvoudig. En,
Ja, dan is het eigenlijk alleen de vraag, kook je het in aardewerk of in metaal? Ja. Ja, en wat wij daar allebei denk ik in zien is dat aardewerk gewoon heel schoon is en niet reageert. En metaal meestal ook gewoon prima is totdat je iets met zuur doet. Ja, wat ik van metaal wel handiger vind is dat het minder kwetsbaar is. Ja. Dat als je even snel tussen aanhalingstekens water aan de kook wil brengen, voor wat dan ook... Als je een metalen pot hebt, die zet je gewoon midden in de vlammen. Ja, die kan gewoon vol gas. Die kan gewoon vol gas in één keer. Ja. En met aardewerk moet je toch altijd een beetje oppassen dat het niet aan één kant... Nou, en dat vind ik inderdaad ook wel interessant. Want ik heb altijd gedacht dat die stoofpotten er ook vooral waren, omdat je dan in het voorhuis gewoon door kon werken. Ja. Maar met aardewerk gaat dat eigenlijk niet. Want die moet je echt continu in de gaten houden en draaien. Ja. Dus daar moet je echt naast zitten. Dan kan je misschien nog naaien of iets anders doen. Maar je kan niet weglopen, en iets anders doen. Nee, dat valt me ook wel erg op. Nee. En ook als je zo'n stoofpot aan het maken hebt. Het kost wel tijd. Dus je moet ook wel voortdurend het vuur in de gaten houden. Dat het niet uitgaat. En dat het heet genoeg blijft. Ja. En als je iets in een ketel boven het vuur hangt, dan kan dat makkelijker, denk ik. Ja, ja, dan kun je gewoon een grote vuur maken. Kun je een grote vuur maken en dan kan je wat langer iets anders doen. Ja, klopt. Nee, dat ben ik wel met je eens. Ja. Maar ja, je moet dus geen pekel maken in een metalen ketel. Nee, dat is wel duidelijk. Ja. Ja. Nou ja, hij is nu weer lekker ingeolied en ingebrand. Ja, hij ziet er weer prima uit. Ja. Ja. Nou ja, en de pot waar de pekel nu in zit, is een steengoedpot met zoutglazuur. En die is behoorlijk aan het uitslaan. Maar we gaan over een paar weken kijken of dat er nog af kan. Of dat het helemaal in het aardewerk getrokken is. Dat zou ook interessant zijn. Want als dat zo is, zou je dat... Ja, ik ken wel van die Franse vaten die inderdaad echt helemaal uitgeslagen zijn. En... waar dat dus niet meer uitgaat. Dat het echt dwars door de wand heen gaat. En aan de buitenkant eruit komt. Ja. Dus we gaan het zien. Het zou interessant zijn als je dat archeologisch ook kunt... daarvan zei Wouter eigenlijk meteen van... Ja, maar dat spoelt uit. En dat kan ik me niet helemaal voorstellen als het echt helemaal door de wand heen zit. Maar dat krijg je dan geen verkleuringen of zo? Of is het echt alleen maar dat zout, die zoutkristallen die dan... Nou, interessante vraag. Ja. Ja, precies. Nou, als we hem kapot laten vallen, dan kan hij in de afvalhoop die Wouter komt analyseren. En dan... Ja, dan hebben we ook recent scherven om te analyseren. Ja. Met wat botten. En, Ja, leuk. Nou, volgens mij was het een heel vruchtbare discussie. Ja. Ik vond het een hele interessante en leuke gedachtenwisseling. Ja, ik ook. Nou, dankjewel. Jij ook, bedankt.